In eind 1908 is men begonnen een buitenhuis op te trekken in de Sint-Annestraat. In 1909 is dat bewoond door de familie Cox, baron Marie Cox uit België. Direct na de eerste bewoning werd het pand de Pommerie genoemd. Waarom nu de Pommerie? Dat was omdat naast het pand werd een grote appelboomgaard aangelegd. Na 3 jaar is het verkocht aan een Belgische zusterorde. Vanaf dat moment is het eigendom van het pand regelmatig overgegaan van de ene zusterorde naar de andere zusterorde. Het laatste zijn daar de zusters geweest die daar gebleven zijn tot 1986. In de jaren 80, de begin jaren 80, werd duidelijk dat de Belgische regering geen subsidie meer zou verlenen aan het Hoompje. Dus werd er besloten om toch maar terug te gaan naar België. Nou, de zusters en de kinderen hebben officieel afscheid genomen in 1986 met een groot feest. Daarna is het pand leeggekomen en is niet meer bewoond geraakt. Het is daarna is het snel in verval geraakt en momenteel is het zelfs een ruïne.